Thijs? Goed. Ja, nou, denken. Ik ga een jonger in. Nou. Ik ben denk of je tegen een vrouw hoort. Ben je mij een verhaal huurt? Nee, een vrouw hoort. Een vrouw? Een vrouw, ja. Nee, nou, nee. Denk even goed nog. Maar dan denken we voor de thuis hoor. Maar, hij Op de vorige plek was ze zoet. op een vorige plek, op een plek waar ze met de vorige keer afgetroffen. Dat is eigenlijk nog een plek tussen gezet. Maar, Wat ze nog voor? ja, ik weet nog wel. Maar, ik ben aan het kijken waar me die vragen uitgesteld. Ja, dat hoor ik. Ik ken die gezichten moeilijker bijplekken. Want op een gegeven moment zocht ik een vrouw en die kwam denk ik gaan aflossen om een vraag te stellen over... ik weet niet meer hoe die van waren. Maar Er zien redelijk wat mensen dich spullen komen brengen naar aanleiding van de uitzending die we over dich gemaakt hebben. En ik heb toch ook nog een mailtje gestuurd toen. Want toen zei stuur me een mailtje als het op televisie komt. Ja. En toen is er best wel wat, hoe zou ik het zeggen, best wel wat ontstaan rondom die persoon. Want er zijn verschillende mensen bij dich langs geweest om dich een flesje bier te brengen of wat eten of een nieuwe tent. Die ze niet hoe ze hebben overigens. Ja. Maar op een gegeven moment kreeg ik ook weer van mensen die redelijk dicht op die vuurtje zaten, foto's te zien en filmpjes dat de gemeente die tent achter op een aanhangwagen had gelaaien. Oké, ik heb dat, ja, dat klopt al wat ze vertelt, maar ik heb dat niet gevolgd op internet. Ik heb daar geen nieuws voor gezocht, omdat dat eigenlijk met mij zo afgesproken, ja, toen een oplossing is gekomen. En wat was die oplossing dan? Ik heb die tent, zeg maar dat kleine huisje, onbeheerd achtergelaten. En ik kost het eigenlijk niet heel erg lang onbeheerd achterlaten, want dan is er kans dat de mensen gewoon schommelen met de spullen en dat er op een gegeven moment maar weinig van overblijft. En de gemeente heeft gevraagd of ze dat dan kosten opbergen. En de gooispullen eruit haalden, zei ze, en de rest deze weggooien. Toen Dus dat was eigenlijk in goed overleg met de gemeente? Dat is jawel, dat is een goede overleg. Het is een op een goede manier tot stand gekomen, omdat de gemeente van zich heeft laten horen. En ik heb kunnen vertellen van of er nog wat heel belangrijks weg moest. Ik kost die tent niet zeg maar langer dan een week, ik noem maar een aantal dagen. Ik ben langer er vanaf geweest. Zeg maar op zijn plek laten staan zonder dat ik zelf in de buurt was. En nu is dat wel een goed overleg. Jawel, is een goed overleg opgelost. Die spullen die zijn eigenlijk nog een stuk schieten. De tent zelf die waren op een gegeven moment te kapot, maar de inhoud die stuit wel nog om elkaar. Hey, we hebben naar aanleiding van de uitzending toen en de opnames die we toen met de gemaakt hebben we ook min of meer van de gemeente vernomen dat ze zich wel een bepaalde oplossing aan woeien dragen, maar dat daarvoor is gekozen om dit bestaan was er nou lijst om dat lever te blijven
volgen, eigenlijk. Jawel, dat klopt. Dat klopt. Eigenlijk heel erg goed gedrukt van zo verder te gaan. Toen ik op een gegeven moment tot een oplossing kom wat me aanspreekt. Het is niet zo dat ik stond te wachten tot er een gezin is of dat er een hotelketen zei van ja, kom hier maar wonen. We pakken dich op, maar ik ben dus gewoon op zoek naar ja, immers. Dat wat een soort maatschappelijke functie heeft, maar dan veel krachtiger is. Dus waar ik dus gewoon heel makkelijk of ook heel zeker mijn achtergrond bezigheden waarvan ik genoeg in contact met heb. Ook je niets wat ik heb ontvangen, of ja, de toestand waar je dan verlaten hebt. En te kijken van op een gegeven moment past dat putje wel op een dekselke, om dan bij het gooie putje te gaan staan. Dan voel ik me vrij en dan heb ik ook niet zo gehad van, ik maak me getaan bij een gemeente en ik zeg van, ik wil hier een woning zoeken en ik wil er helemaal niet wonen in die gemeente. Want en op die manier, ik snap wat ze zegt, maar er wordt op zich een etiketje geplakt, ook zo van, ja Matthijs, dat is een zorgweigeraar. Maar als ik die verhaal goed begreep, is ze niet zozeer een zorgweigeraar, maar de bus op zoek naar zorg op maat. Het voor dich. Jawel, minder routine in de zorg. Ik ben geen zorgweigeraar. Ik moet er wel zeggen, maatschappelijk werk dat zou misschien me wel passen, omdat zo'n tante, ik mag niet tante zeggen, maar er zit ook meneer tussen, maar omdat zo een persoon, dat is dan ene persoon, die kijkt wel voor dich, die nu even nou, en dat helpt dich maar. Die heeft ook veel meer functies, dat zou dus ook bij de. En hoe ze bijvoorbeeld, we hebben ze van poetswerk, maatschappelijk werk, maar we hebben ze ook van maatschappelijk werk, die kijken van wie krijgen we die budget beheren of zo. Maar daar heb ik net tegen gezegd, omdat dat gaat te klein is. Dat is weer gaat te kleine zorgmedewerker, maar een andere zorgmedewerker, dat is weer te groot. Dus wil ik niet instappen. De wil zelf de regie over die leven houden. Nou, de regie wel afgeven, maar de regie is te krap om bij een zorgmedewerker af te geven. Kijk, als mensen zeggen van doe heb ze een geestelijk handicap of zo, dan kan ik me netjes verwoorden van ja, de zorgmedewerker heb ik niet nodig. Ook al heb ik in het verleden wel eens contact met die gehad, omdat ja, ik ben een best wel wild persoon. Maar de regie overgeven aan een zorgmedewerker of aan maatschappelijk werk, dat is me te groot, omdat ik maar een stukje nodig heb waarna ik me verder kan, wie noemt ze dat, niet verder vooruit kijken, maar verder oriënteren. Dus het is niet zo dat ik meteen een hele grote stap wil maken en daardoor zwerf ik nog als het ware, maar dat is eigenlijk zit ik dakloos hier rond. Omdat ik nog geen betrekking heb tot een andere dag. Ja. Ik kan wel kiezen voor een daklozenopvang, maar dat vind ik niet zo leuk. Daar zou ik wel een gebruik van maken in een noodgeval. Ik wil scheer een plek hebben waar ze vooral ook die rust is. Om zichzelf te zien en van daaruit kunt ze dan verder kijken naar die toekomst. Ik heb eigenlijk alleen maar een nodig wat eigenlijk mij verantwoord. Eigenlijk is dat wel goed. Verantwoord mijn eigendom kent verklaren. Ja, dat is misschien een veel te dom woord ervoor, maar het kent aanwijzen, verklaren dan wel weer. En van daaruit kan ik verder stappen. En dan is eigenlijk voor mij het rondje klaar. Maar het is niet zo dat ik op een rustige plaats wil zitten en dan het is niet zo dat ik het daklozen en het zwerversbestaan zo
wel verder maken. Want ik dacht een maandje of vier, we zitten nu in de 8e maand. Nou, in de 9e maand denk ik. Nou. In de 10e maand. In de 10e Bijna. maand. September. Nee, het is september nog. We zitten nog in september. En ik ga wel zo gaat van het begin van de lente van ik wil wel nog een fatsoenlijk bed toe of zo, maar dat is er nog niet van gekomen. Nu lig ik daar wel op een beetje grond wat een vorm heeft, dus dat is niet zo hel als een plank. Maar het is niet zo dat je rustig bestaan wil leiden. Het mag voor mij met mensen zijn, omdat ik ben niet geen werk verrichten, geen bogen schrijven of zo, of gedachten op het nummer wat nog op een boek moet komen. Die omgeving zoek ik niet. Dat is gewoon, er moet best wat volk om de keer zien. Dat is niet de volk, het mogen ruimte zijn. Ja, eigenlijk het eerste een goede woning. Daar hoef je 2 douches te hebben, daar hoeft ook geen hallen te zijn. Een brede gang of zo, dat ik zo heb van hier kan ik met mensen kallen uit een blok of zo. Dat hoeft allemaal niet. Het is zo dat ik gewoon hoe ze een dorp fijn vind. Ik zou wel in een dorp of een dorp, eigenlijk, ik zou wel in een normale stad willen wonen, geen grote regio-stad. Okay. Nee, wat is er nou de sigaret van het rollen eigenlijk? Nou, even van een bunker, want dat brandt me ook goed. Oh, het is een kassabunker? Ja, dat is een kassabunker. Hey, en is dat die ontbijt? Ik ga gisteren ook ontbeten. Maar ik ga de erpelbulkes, die wil ik als frieter nou hebben gemaakt. Daar kwam ik net naartoe, ik ben in slaap gevallen. En ik heb dus wel gewoon gegeten. En nu is het een ontbijtvervanger, omdat ik zo heb van, ik pak me nooit met de gegeten. En wat ik dan dus vanavond tegenkom, dat is dan gaat kleiner. Oké. Dus dat zijn erpeltjes en een tomaatje erbij. Een ontbijt eronder. Op naar vanavond. Wat bleef? Het ontbijt schuif ik op naar vanavond. Dus eigenlijk is het een ontbijt en ook met de gaten.